Welkom bij Simmer in Friesland. De eilanders die zeggen Schiermonnikoog. De bijnaam is Liedje Polen en wij zeggen gewoon Schiermonnikoog. Welkom in de liefste provincie van Nederland. We willen een beetje in de kunde komen met het dorpje Schiermonnikoog. En Monique die kan ons daar alles over vertellen. Toch Monique? Jazeker. Waar staan we hier? We staan onder de walviskaken die meegenomen zijn tijdens een van de reizen met de Willem Barents. Ja, want de Schiermonnikoog en de walvis van je, dat is wel een beetje annex met elkaar. Jazeker. Wij hadden dus inderdaad een aantal kapiteins op die vaarten. En van de walvisvaarders van toen, na de Tweede Wereldoorlog, zijn nog twee mannen in leven op Schiermonnikoog. Waaronder mijn schoonvader, Auke Talsma. En ja, van hem horen we natuurlijk nog steeds verhalen. Wij hadden de kapiteins en Ameland leverde dus de stuurmannen. Het is wel een beetje verschil dan, hè? Tussen Schiermonnikoog aan de ene kant en Ameland. Ja, daar zijn we zeker trots op. Ja. Ja, absoluut. Ja. En dit is gewoon echt een punt wat gewoon iedereen van het eiland, of tenminste onze gasten, kennen dit punt gewoon. De walviskaken en geen walvisstanden, zoals het wel eens genoemd wordt, zijn echt de kaken van de onderkaak is van de blauwe vinvis. Herinner we haast het dwarrek uit. Ja, maar ik wilde je toch nog even wat laten zien, want hier aan de rechterkant, aan onze rechterkant, is het oudste huisje van Schiermonnikoog. Marten, dat is het oudste huisje van het dorp Schiermonnikoog. Bouwt in Sontje 124. Ja, dat klopt inderdaad. En het dorp is Dat dus... weet ik omdat het erop zit. Ja, nee, maar dat is helemaal goed. Maar het dorp is dus gebouwd, dit dorp is gebouwd van west naar oost. Dus de oudste huizen staan hier aan de westkant. We zijn hier aan de westkant van de middenstreek. En de oudste huizen staan aan de oostkant. We hebben dus geen straten, maar we hebben streken. Maar wat is er nou zo specifiek aan dit huisje? Nou, kijk de lijnen. Dus je hebt zeg maar de lijnen boven. En dat metselwerk is zo gedaan dat het echt typerend eilander Schiermonnikoog is. Dat vind je eigenlijk verder nergens. En ja, het heeft natuurlijk gewoon een prachtige waarde voor het eiland. Omdat er verschillende huisjes zo in het dorp staan. En ja, het is gewoon typisch eiland, typisch Schiermonnikoog. Monique, het is toch zo dat Schiermonnikoog ik wil Lietse Polen invult? Lietse niet, Arjen. Nee, Liedje Liedje? Polen. Ja, dat is nu net eilanders. weer, hoor. En dat betekent klein polletje zand. Klein eilandje. In de Schiermonnikoger taal. Want we hebben natuurlijk een eigen taal. Ja, klopt. Dat ligt een beetje op het Grijnsjes, toch? Nee, dat lijkt niet op het Gronings. Nee, absoluut niet. Oh, nee. Dat heeft Friese en Scandinavische invloeden. Okay. Ja. En Schiermonnikoog, Ja. Schiermonnikoog, Ja. waar komt dat dan voor? Nou, Schier is grijs, de kleur van de pij en van de monniken. Monnik, de eerste bewoners op het eiland. En oog is eiland. Dus het grijze monnikeneiland. En we staan hier dus nu ook inderdaad bij het klooster Schiermonnikoog. Want sinds een aantal jaren zijn er weer monniken op het eiland en wonen hier. En hebben dit pand gekozen om een klooster van te maken. Ze zijn weer veromkapt, ze zijn even voort. Ze zijn een hele tijd inderdaad niet op het eiland geweest. Nee, dat klopt. Nee, sinds een aantal jaren weer. Niet een hele grote groep, maar een aantal monniken zijn uit Diepeveen naar Schiermonnikoog gekomen. Ja, klopt. Wij hebben een melkveebedrijf en een recreatieboerderij met een kleine camping en groepsaccommodaties en vakantiehuizen. En wij maken onze eigen zuivel. Dit is de ruimte waar ik nu op dit moment de yoghurt en de vla maak, waar onze ketel staat. Ik doe het echt met heel veel plezier. Het is heel veel werk, maar je moet het echt doen omdat je het leuk vindt. Om van je eigen melk op je eigen erf toch iets anders te maken. En hier staat onze voorraad in. Op dit moment heb ik persik, maracuja, aardbeienyoghurt en gewoon naturel yoghurt. De boerenvla en chocoladevla.
En die is het allerlekkerste. Het is zo'n heerlijke camping, het is zo'n heerlijke eiland. En ik ben een verwend fotograaf. Dus is er genoeg te doen? Ja, ook met slecht weer. Skiën blijft, maar die heeft gewoon mijn hart gestolen. Absoluut. In elk dorp zit wel een huisje. Dan denk je van, hoe zou dat er nou eigenlijk van binnen nu, Tjen? En wat nou van dit vrolijke huisje? Een echt typisch eilander huisje. Je bent het Line Kool. Lina? Ja. Hey. Welkom. Nou, ik kan wel raden wat jouw lievelingskleur Nou, is. wat dacht je? Rood. Goed geraden. Is het hele huis van binnen een beetje in de blauwe kleur? Nou, blauw, ja. Ja, ik denk het wel. Ja, mag ik Je binnenkijken? mag binnenkijken. Ja. Hartstikke leuk. Ja, kom erin. Ja, het is allemaal blauw. Ja, dat klopt. Zelfs ik ben blauw. Zeker. Dit is blauw. Zelf gemaakt. Met Mooi, hoor. pottenbakken. En ja, nou kijk, mijn bloemen. Deze. En deze vind ik zelf heel mooi. Heb ik ooit een keertje op de Albert Kuip gekocht. En die was gelijk voor mij. Ook zo'n Prachtig. prachtig, hè? Hoe komt het nou dat blauw jouw lievelingskleur is? Ik vind blauw zo mooi. Dat het geeft voor mij een soort harmonie, een harmonisch gevoel. Als ik in een winkel kom ook, dan duik ik onmiddellijk de blauwe hoek in. En dan denk ik, waarom niet in een andere kleur? Ik duik altijd de blauwe hoek in. En ik koop ook altijd iets blauws. En uw man, was hij ook gek op blauw? Weet ik niet eigenlijk. Dat heeft u hem nooit Ik gevraagd? heb hem nooit gevraagd. Nee, nee. Hij zei altijd, schat, als je iets wil kopen in blauw, dan doe je dat maar. Dus hij heeft me dat nooit gevraagd. Nou, dat liet Never. u is er geen 2 keer zeggen, hè? Nee, kijk, en deze, dat zijn mijn eerste werkjes. Altijd blauw. Nou, hier, dit is ons ontbijtkamertje, ook blauw. En ja. Ja, het is blauw, blauw, blauw. Hè? Het is blauw, helemaal blauw. Ja, blauw, blauw, blauw. En boven is ook nog een speciaal kamertje van uw man, Ja, van Dick. van Dick. Kunnen we daar kijken? Ja, dan mag je kijken. Ja, dit kan niet missen, hè? Dit was de werkkamer van uw man. Ja, dat is ja, daar zat hij hele dagen. Want uw man was cameraman? Cameraman, ja. 35 jaar bij de AVRO. En voor die tijd ook nog in dienst geweest bij het Cinecentrum. Nederlands onderwijsfilm. Dus ja, hij heeft zijn dienstjaren wel gemaakt. Ja. En eigenlijk, want uw man die was altijd onderweg en hij wilde eigenlijk, toen hij met pensioen ging, zocht hij de rust van het eiland. Ja, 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 ja. En hij wilde eigenlijk toch nog wel blijven filmen. Hè? Dat was zijn lust en zijn leven. En dat wilde hij hier ook blijven doen. En dat heeft hij ook gedaan. Want 7 jaar geleden is hij Is overleden. hij overleden? Ja, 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 ja. Is het voor u misschien ook reden om te zeggen van, misschien ga ik Schiermonnikoog op den duur wel verlaten? Ik heb er wel over nagedacht. Maar hij ligt hier op het kerkhof. En als ik wegga, laat ik hem in de steek. En dat wil ik niet. Nee, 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 nee. Nee. Dus ik blijf hier. Ja, nee, ik blijf hier. Takomanje, dan ben je in Massum. Want het allitereert zo lekker. En heel veel mensen wisten het al. Maar Schiermonnikoog, dat is echt simmer in Friesland.